Zeeuwse woningen moeten echt duurzamer, dus trekt de provincie de portemonnee. Het is maandag 18 januari, dit is Zeeland Nu. Energie besparen wordt nog voordeliger. Politie doorzoekt woning vermiste Ischelle en extra bewegingslessen voor de jeugd. Goedenavond. Er zijn in Zeeland nog veel te veel woningen met bijvoorbeeld enkel glas of slechte isolatie. Dat vinden de provincie en het Rijk. Om je huis te verduurzamen kon je al een lening aanvragen bij het Nationaal Warmtefonds. Maar vanaf nu betaalt ook de overheid mee. 7 ton is er beschikbaar. De familie van de ketterij vroeg als eerste zo'n lening aan. Dit zijn de kunststofkozijnen aan de voorkant. De nieuwe voordeur die er straks in komt. En voor- en achterzijde op het dak zonnepanelen. We wilden een lening van het warmtefonds omdat ons geld raakte eigenlijk op. Van de ene verbouwing gingen we naar de andere verbouwing en de bodem kwam in zicht. En op deze manier was het gewoon een hele makkelijke manier om geld te lenen. Nu ligt er nog een oude laminaatvloer in met een oude houten ondervloer. Die gaat er volledig uit tot op het zand. Dan gaan we de vloer isoleren met een houten of een betonnen vloer. Elektrische vloerverwarming en daarover een mooie topvloer. Dankzij het warmtefonds en de provincie kunnen mensen nu geld lenen tegen een rentetarief van ongeveer 1,5%. Dit is een lening met een lage rente en dat heeft ermee te maken dat binnen ons fonds niemand een winstoogmerk heeft. Aan de andere kant is het zo dat ook de Rijksoverheid een behoorlijke duit in het zakje heeft gedaan, waardoor we ook daadwerkelijk een aantrekkelijke rente kunnen bieden. Verder hebben we de kozijnen boven vervangen en de balkondeur volledig in de kunststof. Deze deur die vervalt en zetten we een nieuwe kunststofdeur om het hoekje. En dit oude kozijn gaat er volledig uit en wordt ook in de kunststof gezet. De provincie hoopt dat dankzij hun bijdrage nog meer mensen hun huis energiezuinig laten maken. Wij hebben natuurlijk met elkaar afgesproken in 2030 te komen tot een reductie van de CO2-uitstoot. Een behoorlijke reductie. En dat moeten we op alle fronten doen. Dus ook voor wat betreft de woningen. Het volgende wat we nog gaan doen is een nieuwe keuken. We zitten nu nog met gas. We koken nog op gas. Nieuwe keuken is op inductie. We gaan volledig van het gas af. cv-ketel gaat eruit. Er komt een warm waterboiler. En met de elektrische vloerverwarming en de zonnepanelen is het dan helemaal oké. Bij mij in de studio is verslaggever Erik Hollem. Erik, hoeveel kunnen mensen nou eigenlijk lenen uit dat fonds? Nou, dat ligt er een beetje aan. Wanneer je maar een aantal aanpassingen toepast in je woning, qua verduurzaming, dan kun je maximaal zo'n €25.000 lenen. Maar ga je nu je hele huis verduurzamen, dus muurisolatie, vloerisolatie, 0 op de meter, geen gebruik meer van aardgas, kan dat bedrag oplopen, als je voldoet aan bepaalde criteria, tot zo'n €65.000. Ja, en er is nu 7 ton totaal beschikbaar, hè? Ja. Maar ja, wat als dat straks op is? Nou ja, ik heb gedeputeerde Dick van der Velde gesproken. En die geeft aan, ja, momenteel blijft het bij die 7 ton. Maar, en daar komt het, mocht het nu storm lopen met aanvragen wat die leningen betreft, dan kan er misschien nog wel gekeken worden of er niet ergens nog wat geld vrijgemaakt kan worden. Erik Hollem, dankjewel. De politie heeft vandaag in Oostburg 2 panden doorzocht van de vermiste Ischelle van der Velde. De 29-jarige vrouw is sinds half december vermist en haar familie en de politie hebben geen idee waar ze is. Daarom werd vandaag gezocht naar aanwijzingen, onder meer in haar winkel, pins en needles. Hier in het bedrijf aan de burgemeester Erasmusstraat in Oostburg is de politie naar binnen gegaan met 2 honden, speurhonden en met een stuk of 10 politieagenten. En bijna tegelijkertijd zijn ze een onderzoek gestart in de woning van Ischelle aan de Vaartstraat, ook in Oostburg, ongeveer 100 meter hier vandaan. En de familie is blij met dit onderzoek, zegt een woordvoerder namens de familie. Want ze kunnen zich niet voorstellen dat Ischelle zomaar is verdwenen en vermoeden dat er een misdrijf in het spel is. Of de doorzoekingen van vandaag ook iets hebben opgeleverd, is nog niet bekend. Er wordt nog te weinig gehoor gegeven aan de oproep om alleen naar het ziekenhuis te komen. Dat merkt het personeel van het ADRZ in Goes. Het ziekenhuis roept mensen daarom nogmaals dringend op: kom alleen naar je afspraak als dat medisch gezien kan.
Afgelopen vrijdag bleek dat 10 ziekenhuismedewerkers positief zijn getest op corona, waarvan 4 met de Britse variant. De GGD Zeeland heeft bekendgemaakt extra onderzoek te gaan doen naar hoe die Britse variant van het coronavirus in Goes terecht is gekomen. Het aantal patiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen met corona ligt momenteel op 28. Dat zijn er 6 meer dan vorige week. Werknemers van Cargill in Sluiskil hebben het werk neergelegd. Vakbonden FNV en CNV hebben de staking uitgeroepen omdat de onderhandelingen over een nieuwe CAO zijn vastgelopen. De bonden eisen een loonsverhoging van 5%, maar daar wil de voedingsstoffenproducent niet in meegaan. Volgens de vakbonden maakt het bedrijf misbruik van de coronapandemie door te stellen dat er geen geld is, terwijl het bedrijf in het boekjaar 2019-2020 een van de hoogste winsten ooit boekte. Het is vandaag Blue Monday, de naar verluidt deprimerendste dag van het jaar. En dus proberen de leden van de Jongerenraad Borselen de ouderen in de gemeente op te vrolijken. Met een kaartje. Met kerst krijgen natuurlijk heel veel mensen al best wel heel veel kaartjes. Maar ja, de tijd na kerst is ook nog steeds heel donker. En dan ontvangt niemand meer kaartjes. Dus het leek me wel een leuk idee om dat dan nu in het teken van Blue Monday te doen. Ons jaarthema van de Jongerenraad is 1 tegen eenzaamheid. En ik ben dus op het idee gekomen om kaartjes naar ouderen te versturen die eenzaam zijn in deze tijd, omdat dat best wel wat voorkomt. Er zijn 108 kaarten ingestuurd en die werden vanmiddag in de bus gegooid bij eenzame ouderen in de gemeente Borselen. De kappers zijn al weken dicht en dat betekent dat menig Zeeuw weer met een wilde haardos rondloopt. En daarom geeft kapster Karin uit Vlissingen ons wat thuiskniptips. Je zet hem aan en je zorgt dat je vanaf de zijkant hier erin gaat en dat je je tondeuzen naar boven beweegt, maar tegelijkertijd naar het plafond toe haalt. Dus niet met de ronding van het hoofd mee, want dan is alles weg en dan krijg je zo'n soort toepetje bovenop. En ga ook niet de mist in met het gebruik van de verkeerde schaar. We kennen allemaal de huistuin- en keukenschaar, maar zo gauw dat je daarmee gaat knippen, schuift het haar alle kanten op. Dus eigenlijk heb je gewoon een kapperschaartje nodig. Of je kan natuurlijk wachten tot de kappers weer open gaan en je weer door een professional geknipt kan worden. Dat doe ik zelf ook tenslotte. Maar mocht je nou toch echt zelf aan de slag willen, meer tips vind je op onze website omroepzeeland.nl. Om te voorkomen dat kinderen te weinig bewegen en te veel binnen zitten tijdens deze lockdown, biedt de gemeente Veere extra bewegingsactiviteiten aan in de dorpen. Vooral in de kernen waar geen sportclub is. Ook in andere Zeeuwse gemeenten worden sportactiviteiten aangeboden, maar in de gemeente Veere gebeurt dat speciaal vanwege die lockdown. Goed, kijk, sta vrij. Eentje daar, eentje bij Monica. Dit is Wilbert Kolen uit Oostkapelle. Hij is niet alleen gymleraar, maar ook een van de buurtsportcoaches in de gemeente Veere. Op dit moment kan ik geen gymlessen geven. Maar vanuit de gemeente Veere hebben we samen met Stichting Welzijn Veere eigenlijk snel opgepakt en geschakeld om op enkele dorpen toch sport in de buitenlucht aan te bieden. Zoals hier bij de Bergpadschool in Grijpskerken. De school is dicht, maar op het schoolplein zijn er tijdens de lockdown op dinsdag en donderdag activiteiten door de gemeente georganiseerd. Zoals bijvoorbeeld voetbal en basketbal. We proberen ook vanuit de gemeente toch zeker te stimuleren dat kinderen ook thuis bewegen. Dus we sturen ook via de mail heel veel beweegspelletjes, ideeën op naar de ouders. Dat ze ook bewegen. Maar goed, in de middag hadden we zoiets van laten we ook kinderen gewoon samen sporten, wat heel belangrijk voor kinderen is. Dat ze elkaar toch zien. En je ziet het, hè? Kinderen zijn enthousiast. Superleuk! En vooral dat we weer thuis zitten en iets kunnen doen, dat is gewoon geweldig hier. Superleuk. Buiten zijn is heel fijn, dus daarom doe ik mee. En ik zie mijn klasgenootjes weer. Vanaf het begin van de lockdown verveelde ik me al. Dus ja, ik hou wel echt van lekker buiten spelen en lekker druk bezig zijn. En soms verveel je, is dit echt helemaal top. Zeker weten. Oh, jammer. Maar het is altijd goed voor een lichamelijke ontwikkeling, voor een sociale ontwikkeling. Dat zie je hier zo. Een zelfvertrouwen. En dat weten de scholen ook. De leerprestaties zullen ook omhoog gaan als ze meer bewegen. Dus dat moeten we er gewoon inhouden met z'n allen. Uit landelijk onderzoek blijkt dat maar liefst 1 op de 4 kinderen een bewegingsachterstand heeft. In de gemeente Veere ligt dat met 1 op 5 iets lager. En die achterstanden zullen gewoon weggewerkt moeten worden met z'n allen. Dus niet alleen met de scholen, maar ook in samenwerking met de sportverenigingen,
met de ouders, dus eigenlijk met alle partijen. Oké, zie ik jullie weer? Ja. En thuis ook bewegen, hè? Ja. Oké, doei! De dag begon nog met hier en daar wat zon, maar later werd het overal bewolkt. Het bleef wel droog. Iets dat je niet kan zeggen over vanavond en vannacht, want dan gaat het flink regenen vanuit het zuidwesten. Morgen beginnen we ook weer met die regen, maar in de loop van de dag komen er dan ook droge perioden voorbij. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond.